Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we alle weken reportages zien laten die maken waren jet iets in het programma Van Gewest tot Gewest voor de nationale televisie. Nu laten we maar één zien. Die is maken door Johan van der Zee, want Johan van der Zee had in zijn carrière een heel soort programma's voor Van Gewest tot Gewest maken. Maar een stuk of 3-4 in de West-Rijn. Ja. Wat hier stond met de West-Rijn? Nou, ik heb me altijd afgevraagd, ze gaan altijd verhalen over de West-Rijn, dat ze met meskleer staan, dat ze dit. En hoe komt dat dan? We hadden dus, ik denk wel een week hebben we daar een film geweest. Een hele bijzondere week. Ja. Want bijzondere mensen. Ja. Maar het week een indrukwekkende reportage. Zullen we de eerste eens even naar Sjen, dan kunnen we er nog even over praten. De West-Rijn in 1971. Ze zeggen dat Zwaagwesteinde een merkwaardige plaats is. In de vorige eeuw werden de Zwaagwesteinders het slechtste volk van Friesland genoemd. Nu woonden die slechten niet aan deze weg, de Voorweg. Hier woonden de boeren en de rijkeren. Nu nog. Het slechtste volk van Friesland woonde op de heide ten zuiden van deze weg. Arme verschoppelingen. Ze zeggen nog steeds dat Zwaagwesteinders ruziezoekers, messentrekkers zijn. Ze zeggen dat er zoveel kerken zijn, omdat de Zwaagwesteinder impulsief is, snel enthousiast voor iets nieuws. Ze zeggen dat de Zwaagwesteinders nazaten zijn van Salomon Levi, een Joodse koopman die rond 1800 op de heide heeft gewoond. Daarom zou de Zwaagwesteinder anders zijn dan andere Friezen, er anders uitzien, anders reageren. Ze zeggen ook dat de Zwaagwesteinder alles koopt wat in de handel is, om het later met winst te verkopen. De een zegt dat dat door Salomon Levi komt. De ander beweert dat de Zwaagwesteinder heidebewoner al lang voor de tijd van Salomon Levi met handelswaar de boer opging. Ze moesten toch ergens van leven. En lukte de verkoop niet, dan viel er wel iets te stelen. Ze zeggen zoveel over Zwaagwesteinder. De Zwaagwesteinder zelf past daarom goed op zijn woorden. We zijn in Zwaagwesteinder bij al ons doen en laten, volgens mij dan, behoorlijk, bang is het juiste woord niet, maar wel een klein beetje bang voor de kritiek. Wat zal mijn vrouw of wat zal mijn buurman zeggen? En wat dat betreft, dan spelen we het spel allemaal mee. In een ander dorp gebeurt ook wel eens iets, maar wanneer er in Zwaagwesteinder iets gebeurt, dan hebben de mensen van, hey, Zwaagwesteinder, komt er een grote kop in de krant. En dat wordt altijd weer opgerakeld. Niet ten gunste van Zwaagwesteinder, vaak ten ongunste van Zwaagwesteinder. Ik vind dat niet leuk. Het is jammer. Jammer. Dat vind ik jammer dat het zo gebeurt, want het is hier net zo goed vertrouwd als in ieder ander dorp. Hier gebeurt niks bijzonders in Zwaagwesteinder. En de Zwaagwesteinder is een vredelievend mens, zou ik zeggen. Is hij net als al de andere Friesen? Nou, hij pikt zich er wel een beetje uit. Hij is een beetje emotioneler, zou ik zeggen. Het is echt een handelsgeest. Ik zou zeggen, de Zwaagwesteinders zijn eigenlijk de Chinezen van Friesland. Er wonen nu 4400 mensen in Zwaagwesteinder. Het dorp ziet er anders uit dan de meeste Friese dorpen. Er is geen silhouetbepalende toren. Er zijn veel oudere huizen, daarnaast huizen die als krotwoningen binnenkort zullen moeten verdwijnen. Er zijn nog vrij veel woonwagens
Maar daarnaast is er ook opvallend veel nieuwbouw. In de straatnamen is een stuk geschiedenis van Zwagwesteinde af te lezen. Naast Salomon Levy is ook een hoofdonderwijzer die in het begin van deze eeuw veel sociale omstandigheden heeft verbeterd vernoemd. Keimpe Sikkema. Hij zorgde er onder andere voor dat de Bruins, zo heten de echte afstammelingen van Salomon Levy, een menswaardiger bestaan kregen. Op een andere manier deden dat de Baasma's, die profiterend van de koopmansmentaliteit van de Zwagwesteinders een aantal grote bedrijven opbouwden. Daarnaast is er nu een worstfabriek uit Groningen naar Zwagwesteinde gekomen, waar een kleine 20 man werken. En er heeft zich een regen- en industriekledingatelier uit Amsterdam gevestigd, waar zo'n 100 mensen werk vinden. De Baasma's zelf hebben er een groothandel en een confectiebedrijf. Het grootste deel van de Zwagwesteinders pendelt naar het werk in Drachten, Dokkum, Leeuwarden en Groningen. Daar de grond in deze streek slecht is en er slechts enkele boeren wonen, levert die zeer weinig arbeid op. Zodoende heeft de vermeerderde bevolking zich naar de heide teruggetrokken, waar men voor 2 gulden à 2,50 gulden en met behulp van vrienden zich zijn woning bouwt. Zo zagen we een nieuwe hut staan die de bewoner 4,25 aan hout en 2 gulden aan dekking heeft gekost. Van de een had hij een paar palen, van de ander spijkers en andere materialen cadeau gekregen. En zo had hij zijn nieuwe woning kunnen bouwen, waar hij nu met zijn niet-wettige huisvrouw is binnengetrokken. De noodzakelijkheid van een burgerlijk huwelijk wordt door de meerderheid van deze bevolking niet ingezien. In vrije liefde leven de meesten, zonder dat daaronder de huwelijkstrouw schijnt te lijden. Over hun levensstandaard kan men enigszins oordelen als men weet dat onlangs een hut met inboedel voor 80 cent is verkocht. De bezigheden der bevolking bestaan slechts voor een heel klein gedeelte uit productieve arbeid. Zij die zich voor het boerenwerk laten gebruiken, verdienen zeer minieme lonen, van 2,50 gulden per week bijvoorbeeld. De grote meerderheid van de bevolking bestaat uit kooplieden en kramers, die of in de buurt venten en dan zaterdags en zondags thuis zijn, of weken van huis blijven, wanneer ze hun bedrijf uitoefenen tot in Holland. Ze verkopen niet alleen kaas, maar ook houtwaren, muizenvallen, die ze bij een grossier in het dorp inkopen. Natuurlijk trachten ze verbazende woekerwinsten te behalen, wat hun evenwel, vooral in de winter, zeer slecht gelukt. Wat tekort komt, moet door bedelen worden aangevuld en de boze wereld in Friesland weet te vertellen dat de Westerijnders, zoals men dit zwervend kramersvolk noemt, de heiligheid van de eigendom in de praktijk slecht erkennen. Plagenhutten. Worden in de dijk gebouwd en huis. Toen maakte de trouwing in naar de bromkamer naar het huis klaar. Dat we doen nog heide, uitspoor, in die wereld wil gaan. Dat ben ik nou wel weet. En bij hem die woksen er wel. Dat we in de spanten. En dan kan maar ook wat zaden worden daar oorlijn, dat het water erover rennen kon. En in het onderdak. Paken die vertelde wel eens dat toen hij in die school kwam, dat was een school die een paar jaar voordat hij er kwam gebouwd was, daar zaten meer bakstenen in dan in alle huizen op de heide samen. Dus dan in alle huizen van de schoolbevolking samen. Nou, dan weet u hoe de situatie was. Geen pronk en praal, dat weet je net, hè? Nee. En de slieperijen, dat weten we wel achter een kappel. Wij vinden dat we gezamenlijk, man maar niet. Wat er nu nog is en waar u op doelt, dat zal op de duur onder de krotopruiming vallen. Het is bepaald zo dat op dit moment daar premies voor worden gegeven. En een aantal van deze huizen zullen dus binnen niet al te lange tijd moeten verdwijnen. Ik maak je wij, ja. En ik het ook dat ze niet zijn wollen hebben wij. Nou ja, doe ik natuurlijk zei wollen. Maar wat dat betreft, dan bleur ik je liever. Want ach, ik ben ook niet 60 jaar oud en het is wel een oud huisje, maar ach, ik ben knappe huisjes. En ik zei dat een hoekje groompje en ik ben maar een brouwen hondje door een klintje, door een geitje. En ach, als je er in die gebouwen komen, dan weet je hoe dat zit. Die een had les van jou en de had les van dit en de had les van dat. Maar ja, jou moet er ook in Deljan. Ja. Ik moet je graag bij jou als zoek ik een bewijzen versprekken, 20 hier matten. Wat jou nou? Ik jou zo'n €60 in de maand.
Jovenny, hè? Ja. Voldocht dat? Jawel, best. Nou, ik sta hier zo prachtig mooi glasjes van het wei, weet je wel. En ik versta me hier best niet zijn. Ik hoop dat ze meer het wijn leiden. Woonwagens zullen in principe natuurlijk na verloop van tijd ook moeten verdwijnen. Ik geloof dat het altijd aanbeveling verdient om in een normaal huis te wonen boven een woonwagen. Het is, men zegt dus dat het ontsierend is voor een dorp enzovoort. Ja, dat geef ik misschien ook wel een klein beetje toe. Maar ik geloof dat we daar ook niet al te zwaar aan moeten tillen. Het gaat er maar om dat die mensen gelukkig zijn. En dat vind ik dan heel belangrijk. En we hopen wel dat dat woonwagenprobleem, wat ik dus niet als een groot probleem zie, ook omdat het aantal woonwagens dus al enorm is afgenomen, dat dat toch eigenlijk binnen redelijke tijd opgelost wordt. Ik wil graag bij wijze van spreken, ik zal er maar een beetje op mijn eigen pestje. Als je dit in die gebouwen komt, bij ieder soort tegen. Nee, ik moet als je er die opknappen willen. Als je zegt met 50, zeg ik alsjeblieft. Wat graag aan. Maar ja, je kan ook rijden, maar voor de verzekering doen ze. Jongen, doe ze je wel douchen. Nee, ik zei nee, hoe doe ze het mij net. Zo, en daarom moet u, maar ja, dat zeg ik, dan moet u mij zal ik erin. Voor het nemen, hè? De Zwaagwesteender is iemand met een ingebouwd vrijheidsgevoel. Ik geloof dat hij dat ook bepaald moet houden, want anders zou hij geen Westerentie meer zijn. Nou, werden jou aan deze kant van het spoor. En dat weer vroeger weer er nog een grote instelling tussen deze kant van het spoor en de andere kant van het spoor. Is dat nog zo? Dat wordt beweerd dat hier aan deze kant spoor net bouwd worden mee. Want hier is een bouwtrein genoeg, hè? Maar ja, dat mij dat meer willen ze alle keer maar aan die kant spoor gaan. En dan alle keer hier zeg maar zeggen van die gebouwen komen, nee, maar ik dat meestal maar alle keer rond wat nou ja, dat zul je bij de orde betalen. Ja, goed, daar ben ik net mal van. Ach, de Zwaagwesteender, ja, de Zwaagwesteender. Het vervlakt allemaal wat. Echt dat oude, wat ik dus eigenlijk nog wel meegemaakt heb, dat verdwijnt eigenlijk tot mijn spijt. Want de oude Zwaagwesteender, dat was toch wel een apart type. Hij was zeer sterk primair reagerend. Hij kon, al zijn gedachten had hij voor op de tong liggen. Ene dag kon hij tegen je zeggen, nou, u krijgt een medaille. En de volgende week, als je dus iets gezegd had wat hem niet helemaal zinde, dan kon hij zeggen, nou, ik sterf liever dan dat ik nog weer bij u op het erf kom. Maar 2 dagen later steekt hij de hand weer joviaal omhoog. Dus typisch wat primair reagerend. Hallo, de amateurs aan de Freddy en de zender de Fidel Castro. Hier is dan nog even terug de zender de Enterpriser en die heeft jullie allebei prima. Opvallend is dat, ondanks het feit dat de echte vrijheidslievende Zwaagwesteender verdwenen lijkt te zijn, er in deze plaats toch nog een 10-tal geheime zenders opereert. Dat is wederom machtig goed ontvangen, jong. Dat hoeft niet beter. Nou, de draaikolf is hier 100% met geheel niks in ontvanger. Ik weet niet, amateur, ik zal eens een klein stukje muziek draaien. Dan moet je dat eens even vertellen hoe dat er doorkomt. Ik zou zeggen, luister maar eens even hoor. In zijn ogen klonk stil het verzoekje. Heeft de politie het drukker dan in andere plaatsen? Ik geloof niet dat de taak van de politie daar drukker, moeilijker, zwaarder is. Is wel anders. Op welke manier? Ik geloof dat je dat het best kan vergelijken met, laat ik zeggen, de taak van de politie in een grote stad. Daar zitten ook bepaalde wijken in waar de mentaliteit iets anders is. En daar moet je rekening mee houden. Dat komt men in Den Haag tegen, in Amsterdam, in alle grote steden. Dat is in een gemeente ook zo. En in Zwaagwesteinde zal dit waarschijnlijk ook wel een klein beetje afwijken van andere dorpen. Vroeger kon uit een Noorddorp winnen, nou, dan kregen ze maar op een hoed. Dat veroordeelt er al jaar. Want als dan kon ze nog naar het jammer, dan kregen ze wat bij de hoed. En dan in de kroegen was het overvochten, in de regel. Vroeger zijn de wedstrijden, winnen wel wat minder plakken, ja. Messenstekkers zijn ze vroeger. De wedstrijd. Het mes speelt daar wel eens een rol. En ik geloof dat de voorraad daar ook wel aanwezig is. Maar als u in Zwaagwesteinde komt, dan zult u daar vriendelijke mensen aantreffen. Die helemaal niet klaarstaan om u neer te steken. En als u bij mensen in Zwaagwesteinde thuis komt, dan ben ik ervan overtuigd dat ze na verloop van tijd zullen vragen, blijf maar eten ook. Ik wil met de meeste klem beweren dat het een volkomen normaal dorp is. Het irriteert me wel zo nu en dan eens een beetje, want het is altijd heel gek als je zo'n oude kennis ontmoet die je in jaren niet gezien hebt. En
Nou, waar zit je tegenwoordig? Nog altijd in Zwaagwesteinde, zeggen ze dan. Nou ja, hoe heb je het overleefd met al die messen enzovoort? Nou ja, goed, ik heb daar geen enkele moeilijkheid mee. Het is namelijk zo, ieder met een gezin, als u een gezin heeft dat een slechte naam heeft, en dan kunnen de kinderen nog zo goed wezen, maar die zijn besmet met de naam van hun ouders. En dat vind ik niet juist. Hè? En zo is het ook met het dorp Zwaagwesteinde. Deze bevolking is nog besmet met de naam. Als dit een andere naam had, dit dorp, dan hoor je er nooit iets meer van. Waarom de naam veranderen? Daarmee is, als er een mentaliteit zou bestaan, wat ik dus in twijfel trek, is bovendien die mentaliteit niet veranderd als je de naam verandert. Bovendien vraag ik me af of de inwoners het zelf prettig zouden vinden. Want ik heb eigenlijk het gevoel dat wanneer je in hun hart kon kijken, dat ze het ook nog wel leuk vinden. Dat wordt eigenlijk een proto dreuns, joh. De Westeinders die vinden dan net mak met me. En dan zit er met al een proto in de drank. Hoor je het wel. Maar de drank, joh. Dat weer eigenlijk een kwaad spul. Ja. Drank had altijd verkeerd geweest. Een van de grootste kwalen van het Zwaagwesteinde van die tijd, dat was de drankzucht. Ja. Die mensen die gingen venten door Friesland en door andere delen van Nederland, kwamen 's avonds thuis en konden dan hun geld voordat ze thuis kwamen al kwijt in vroeger 36 kroegen. Maar toen Paken er kwam was het misschien nog 7 of 8 kroegen daar op de heide. En voordat ze dan met moeder de vrouw waren, was het geld al verdwenen. Want daar weer de voor u neer, hè? Werk weer er in de wereld. Dus, bij de zomerdag zeg ik maar zeggen, mij wat handel. En dan verder bij de winterdag in de werkbeschaf. Want werk weer erin. Nee. Nou, we moesten daar wat natuurlijk, hè? Dan kwam ik thuis met de patiënten en dan moest ik er mee naar de winkel. Maar dan moest ik er verhalen. Al wat tol begonnen. En dan mij huis achten. Ja. Dan moest hij hier ook. Dan moesten de vonnissen nog. Ik kon er niks mee. Nee. Maar ja, wie bent er uit leven kan. Ik weer skien, bijhorend en schaadwanden. Maar je zien, shit. Maar je even zien, shit. Ja? Dan haal je dit voor de mouwen. Shit, ik kan makkelijk een jurk van je met lange mouwen. Ja. Ik nou. En dan mag je zien, dan mag je zelf maar in de spiegel zien hoe het eerst is. Maar je maar in de hoer gaan, zeg maar in de spiegel. Ja, dan heb je een prachtige mooie jurk. Zo, die stikt je wel het mooiste. Prachtig. Ja, die stof is goed. Ja, die is mooi. Nou, dan hoor ik deze maar. Ja, dan heb ik ook zo lange mouwen. Ja, wekselen. Er zijn nog altijd venters in Zwaagwesteinde die overal in Friesland en zelfs daarbuiten met bijvoorbeeld lappen stof van deur tot deur gaan. Ja, nee, dat vind ik niet zo mooi. En dit is gestreept. Ja, die kan gaan mee, die gaat voor een pakje. Dat is gevoerd, hè? Wordt dit gevoerd? Ja, nou, dan krijg je ook het rit in. Ja. Dat is mooi. Ja, dat is ook mooi. Zit hier genoeg aan voor een broek en een jasje? Ja, daar zit er genoeg aan. Dit is zo'n broekspak, allemaal. Dit zijn ordelijk bezig deze twee. Dit is wel groot, maar geen pakje, hè? Ja, die kost 16 die twee. Nee. Hartstikke goedkoop. Halve prijzen. Je mag het mooi even vegen. Mooie. We zien maar eens even. Een pronkje, vrouwtje, een pronkje. En wat kost dat nou? Dat kost maar 35 euro. 35? Ja, dat is niet duur. En hoeveel meter zit er? 1,75 meter, dubbelbreed. Dit is anders wel een mooi spel. Hele mooi. Wat voor staf is het? 340 2000. Nee, dan kan je tegenwoordig net zo goed naar de winkel. Nee, dat is hartstikke duur. Ja, nou, ik ben je meer dan 100 wilde kwijt in de winkel. En dan moet je nou zitten te naaien? In Zwaagwesteinde, dat heb ik ook al lang geleerd. Als iemand tegen mij zegt, dat heb je een mooie auto, dan zeg ik direct, wil je hem kopen. Zo zijn ze hier ook. Zo heb ik wel eens een jas gekocht. 's Avonds laat dat iemand een mooie jas aan had. Ik zei, hé, wat een mooie jas, wilt u hem kopen? Ik zei, ja, 50 gulden. Meteen werd hij uitgetrokken en had ik hem aan. Ik heb hem ook nog 1,5 jaar gedragen. Ook. Dus ja, men zit los aan de spullen. Het dorp dat onderscheidt hem natuurlijk aan alle kanten van de orendorpen. Waarom? Het is namelijk zo, als je op een oorplak wint en daar dient iemand in een zwarte handel, dat we vrijwel aan iedereen bekend. Dat we vaak op de vingers van één hand te tellen. Het wie krijgt dus om. Je dient je praktisch al jaar in de zwarte handel. Die er net in die, dat wie hier eigenlijk een buitenbeentje. Nou, die zwarte handel in de oorlog,
die was volkomen verklaarbaar. Ik bedoel, er was een gedeelte in Nederland wat bijzonder veel honger had. En in Zwaagwesteinde is toen bijzonder veel geslacht. Ik heb het idee dat het een superslagerij geweest is in de oorlog. En men heeft velen van vlees voorzien, heeft zichzelf ook niet vergeten. Maar in de oorlog mocht er nu 1 keer meer dan er op het ogenblik mag. Het was een gouden tijd voor veel Zwaagwesteinders, want toen kregen ze echt geld. Daarvoor was er geen geld. De grote armoede van voor de oorlog is voorbij. Het verschil tussen de heidebevolking en zij die langs de voorweg wonen is vervaagd. Ze spelen nu samen, onder andere in het muziekkorps Ons Genoegen. Zo nu en dan doen berichten in de krant de naam van Zwaagwesteinde geen goed. Maar het werk van meester Sikkema heeft zijn vruchten afgeworpen. De drooglegging, het alcoholverbod, is sinds 1965 opgeheven. Het hoeft niet meer. En een veteranenelftal van de voetbalvereniging kan er op een zuidelijk aandoende manier feest vieren. Het voetballen zelf staat erg in de belangstelling. Maar de 1000 mensen die naar de verrichtingen van het eerste elftal komen kijken, weten dat er niet iedere keer gevochten wordt. Het fabeltje dat een scheidsrechter pas internationale ervaring heeft als hij in Zwaagwesteinde heeft gefloten, kan de wereld uit. Ze doen er niemand kwaad. Geen hond. De Westerijn. We zijn geen criminelen, we zijn cerkelijk. Ik haal er even 2 dingen uit. Maar het jouwt misschien een oorbeeld van de Westerijn als wat in die tijd de rest van Friesland hier? Ja, maar ik had er dus daarna een heel soort gedonder mee gehad. Ik ben haast ontslaan, Jetro. Het is uitgestuurd en dezelfde jongens, Kees Schravendaal, doet nog radioverslaggever, wie al mijn mensen van de Westerijn importeer. Ze winnen poer en poer razend. Want ik hier net het Zwaagwesteinde van nu zien litten, maar ik weer toch weer begonnen over de keerpje, over de messentrekkerij, over het voetballen en de geheime zender, want dat kon zelfs geen kant uit. Nee. De burgemeester weer poorrazende leeuw. Die had de minister bellen, want hij kwam van het ministerie van toen nog WVC, meneer Engels, die ging jou wennen. En die had vregen of ik echt ontslaan werden kon. En toen ben ik bij de programmacommissaris Roppen en die zei, ik ga het zien en ik vond het eigenlijk wel een leuk programma. Dus die hadden het gemeentebestuur van Dantumedeel een brief schreeuwen dat ze geen reden zeggen om mij aan de kant te zetten. En later is het alleen goed gekomen. Zelfs bij de burgemeester die ik nog een keer zien kwam. En toen had ik weer de haan, dus... Dus wie een beetje zag van je moet je maar uitzetten in de media, als die u een beetje verkeerd belicht zit. Elke dag kreeg ik een ansekaart, maar erop de tekst, groeten uit het Zwaagwesteinde van nu. En dat weer dan plaatsjes van Nijbouwweken, want dat hier dus hier lid. Ja, ik begrijp het. Net een woord in het verliezen taasten. Ja. Nou ja, wij taasten in deze uitstuur altijd in het verliezen. Dit weer het verliezen van een jongetje Jen Santer. Komt zonder mis weer om. Van gewest tot gewest reportages in gewest Friesland. Dank u wel, Anton. Dag.